Vandaag vliegen we over een deel van de gemeente Valkenburg aan de Geul, Meersen en Beek. Het plateau van Margraten, met vooraan het gehucht IJzeren en net daarachter Sibbe. Aan de Bergstraat die naar beneden loopt, de Sibbergrubbe in, vinden we de laatste nog in werking zijnde mergelgroeven van Limburg, de Sibbergroeven. Alle mergelsteen die gebruikt wordt in restauratieprojecten en nieuwbouw komt hier vandaan. We naderen Valkenburg en zien het Landal kasteeldomein de Kouberg. Meteen daarachter het witte gebouw van Therme 2000 en de buurman van de Therme, het Holland Casino. Het park achter het casino loopt door de Kouberg af naar het centrum van Valkenburg. Richten we de camera weer naar voren, dan zien we onder ons Broekem en Strabeek, twee buurten van Valkenburg. En dit viaduct in de A79 is het enige dalviaduct van Nederland. Als we het Geuldal verlaten, passeren we weer een plateau, het Centraal Plateau, of ook wel het Plateau van Schimmert. Jammer genoeg is er een vliegje tegen de cameralens gevlogen en dat betekent dat we moeten landen om de lens te poetsen. Gelukkig is Maastricht-Agen Airport dichtbij, daar in de verte, achter Ulestraten. We maken een korte tussenlanding en krijgen zo de mogelijkheid om het vliegveld eens goed te bekijken vanuit een helikopter.